De bidons worden gemaakt van recyclebaar kunststof korrels en kleurstof. Dit basismateriaal is voedselgoedgekeurd en vrij van BPA. De korrels worden in een spuitgietmachine tot een pasta verwarmd, waarna ze in een mal worden gegoten. Onder hoge druk wordt de kunststof in de mal geblazen, waardoor het zijn uiteindelijke vorm krijgt. Tijdens het afkoelen wordt het overtollige kunststof eraf gesneden en direct gerecycled. Iedere bidon bestaat daarom uit 20% gerecycled eigen materiaal. Als de bidons zijn uitgehard en voor het laatst gecontroleerd zijn, worden ze klaargezet om naar de drukkerij vervoerd te worden. Dit is de spuitgietmachine waarmee de doppen van de taxflessen worden geproduceerd. Onder hoge druk en temperatuur worden dezelfde kunststofkorrels en kleurstof in een mal gespoten. De robot plaatst de eerder geproduceerde trektuitjes in de dop, waardoor er snel en efficiënt geproduceerd kan worden. De bidons hebben een dag nodig om goed uit te harden. Dat gebeurt in het magazijn bij de drukkerij. Aangezien er met screenprinttechniek gewerkt wordt, is er per kleur een screen nodig om het ontwerp te drukken. Als de screens geprepareerd zijn, worden ze in de zeefdrukmachine geplaatst en wordt de bedrukking afgesteld. De bidons worden via de lopende band in de machine gevoerd, waarna ze voorbehandeld worden. Dit zorgt ervoor dat de UV-inkt goed op die bidon hecht. Iedere kleur wordt apart op de fles gedrukt. Het ultraviolet licht zorgt ervoor dat de inkt snel droogt, zodat de volgende laag er direct op gedrukt kan worden. De passing in deze machine is zeer nauwkeurig en daardoor kan de bedrukking vergeleken worden met digitale print. De machine drukt 500 bidons in slechts 15 minuten. Nadat alle kleuren gedrukt zijn, worden de bidons gecontroleerd en moet de verf nog 2 dagen uitharden. Terug in Wassenaar worden de bidons voorzien van een dop. Aan de ene kant worden de bidons en doppen in deze machine geplaatst. In de machine wordt de dop op de bidon gedraaid. Hierna worden ze met de hand ingepakt. Iedere doos krijgt een sticker met een unieke markering. Als de zending klaar staat, wordt deze volgens afspraak snel geleverd.